Vieren, luchtieren, hij kom ons kom aan. Hij is daar bij ons, hij is hier bij ons, hij is vooral niet ons. En die Heere zit zachtjes, en die bergen gelegjes, en die hemelse aarde, en Jesus gekroon. Als hij weer komt, dan haal hij zijn parels in Jesus gekroon. Al die kinders verzichten, al die lieve plekken en die hemelse parels in Jesus kroon. En die hemelse parels en die lieve lichtjes en die hemelse koning en Jesus getroon.